Zee. Ja, voor amuseren is perfect. Hé jongens, voor amuseren. Heel leuk. Ja, heerlijk. Wie heb je Maar voor gewoon door. Pen in de veu, pen in de rug. Maar dat maakt allemaal... Voor gewoon weer, ja. Maar dat maakt allemaal niks uit. Pen in de pu, pen in de rug. Maar dat maakt niks uit. Nee. Nee. Vastelavond, gisteren gewoon door, hè. Volle gas, hè. Zo huurt dat, hè. Ja, we gewoon Fijne avond. We hebben gewoon een Shele reporter, hè. Ja. Geweldig, is het Chic. niet geweldig? Hè? Hij is chic. Chic, hè. Hij is Grandioos, echt chic, hè. hè. Zo Hij is subliem, echt hè. chic, ja, hij is Ja, echt geweldig. Ja, onzin, dat is geen onzin. Dat is pure woerheid, wat veel zeggen. En ik ben benieuwd. En de Wat ga je uitzending, hiermee doen? dat wordt Vraag, man. uitgezonden op zijn Facebook. Oh joh. En als we dan zien denken van, oh my god, wat ik dat? Ja, maar we zien incognito, hè? Ja. Ik kan altijd met lachen, hè? Ja, ze had me net ook een filmpje gestuurd. Dat was ook van de Shele reporter. Echt, hoe? Ja. Maar we zien incognito, hè? Ja, we zijn in kop. We noemen geen namen, hè? We noemen geen namen. We noemen geen namen. Geen keer dus. We zien naamloos. We zien naamloos met carnaval. Ja, helemaal naamloos. We zijn naamloos. Hè?